Een goeie? Een goeie. Wat ben je aan het doen? Volgens mij dat heer. Die vraagt die zeker als die hond ik weer voorbij kwam. Ik zit nou even te naaien, dat is wel. Waarvan ben je aan het genieten dan? Nou, dat ik al zo hier ben met mijn groentetuin. De oude 102 hier weer het verschrikkelijk. Dan kost je zwemmen en alles weer opfretten terug slakken. En nu ben ik er nooit zo meteen het Westmaatspul op waarde te hebben. Dus ik zit er even naar van te genieten. Ja, ja. Dat doe je het voor, hè? Het is een hobby. Dus we moeten net meer van te libben zitten we altijd. Dus oude 102 hier weer het zoiets van, nou, lid maar. Maar ja, als het dan kriebelt in het varie, dan word je wel weer. Ja, dus vandaar. Maar het slagen dus dit hier wel aardig. Ja toch, vind je het net goed mooi steen dan? Ja, je moet er een gevoel voor hebben. Ik denk, nou, de radiesjes zijn hartstikke vier, de raapstiltjes zijn hartstikke hier. Nou, dat is het leuke, het eerste. En onbespoten, hè? Geen gekke dingen in hier om. Dus dat vinden wij belangrijk. Ja. Want als je het weer gaat baaien, ik zei ze elke keer, meneer ook toch een doosje aardbeien? Ik zei net jij er dan nu naar eigen kleer binnen. Nog. Dus vandaar. Maar je bent net zo van het spul er in een spuit zien. Nee, oh nee, nee, daar heb ik maar al praat in dit, het is de tuin Hillige Bentjes, hè? Het feit het al. De Hillige Bentjes, dat zit er ik op een bordje. Nee, over de bordschip terug, nee, dat hebben we al praat. Geen chemische rotzooi. Alleen ik zei juist dat je de beheerder, maar die heeft die rol op zich genomen. Ik moet wel even achter de brandnettels on. Nou, hij zei dat vind ik goed. Maar nee, net op een groen en net tussen de groenten en weet ik het wat. Maar dat kist alle kanten mooi uit, hè, maar hele bentjes. Dus. Maar als je daar juist het steen op is. Dus ja, nou ja, het heeft meerdere beschuttingen natuurlijk, hele bentjes. Dus, maar wij proberen zo heel erg mogelijk te tuinieren, daar komt het op deel. Ja, en het groen is van het sjerken, dus wat willen we nog meer. Dus, Sure, ik maak straks aan uit in een huis natuurlijk, want dan wordt de vrouw het behoorst. Dus dan moeten we eerst even een Amerikaan hebben mijn voet maar even wassen. Die heeft van alles bij zijn ritueel. Dus ja. Maar je maakt er maar mooi van. Hè?